skip. Gaan vragen voor de pon dat ik is niet dun. Ik is een fok. Gaan vragen maar op dat ik is niet dood. Maar op zat op die kop. En rapen fok. En zet op een mop. Met zijn overroelde kop. Een moslim op zijn oude kop. Ik raap fok. En hij weet ik is die dood. Gaan vragen voor de pon dat ik is niet dun. Ik kan Raadjes op je plek, bouw van schrikken, die oudjes is big. Die oudjes in de town, die oudjes geprikt. Raadjes op je plek, hij is altijd aan dik. Hij is dan ook ton, Luda, hij is laatst, hij is geprikt. Hij is geprikt, maar deze oude stukje mobiel. Verwijs op je plek, door langer en net zijn toffie.